Ik wil samen zeggen, riep bij Droon riep. Ja, en hij het door de BM. Het winterse beeldjoert. Met prachtige plaatjes, beriep de velden, beriep de BM. Maar aan de andere kant, het heek een overhaal en de oerlijst van het verkeer, de glijdens. Wel, joen en vannacht. Mist, maar starig om wat minder. Dichte mist en de temperatuur min 4, min 5 graden. Nog altijd die kans op glijdens. Op Eiland luidt de temperatuur wat hoger en dat had te krijgen met de windrichting noord-noordoost, zwak of matig. Maar we beginnen met de kans op glijdens en verder zo een temperatuur om bij de 0, min 1, op Eiland 1 of 2 graden boven 0 en dat houdt we verbonden met de windrichting. En die zal noord-noordoost worden en letter op het dag wat on had hij eerst nog matig. En dan in de joentijd in de nacht kans op sneeuw en sneeuwbuien en dan hebben we het weer glijdens en de temperatuur krijgt onder 0. Zeggen we het toonsje en daar maar ja, toch wel een aantal sneeuwbuien, de zinnen er even bij, temperaturen krijgt wat boven 0, zo'n 12 of 3 graden in de plus, maar vrijdag sneeuw hebben we het over het echte taai waar, dan rint die temperatuur op naar 7 of zo'n graden, komt de wind uit het westen naar het noordwesten en hebben we vreed, rein, sneeuw en peerbuien, maar daarna ga ik ervan uit dat de winter weer volop komt. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.